Ik ben weer de machine. Ja, want Joost nog echt zo. Ja, de reg. We hebben de reg in het zicht. Oké, ja. Nog even een keer. Zie je maar steen bloed, Joost? We maken wel langs. Dat is een slapding, take 4. Nee, dat en dus steekt 12 nog naar je. Oké. Zonder 34 keer roeien, hè? Kennen we? Hier heb je het Heinkel-magazine. Hier is van alles te krijgen. Ik heb hier rubbertjes voor de kickstarter, ik heb hier rubbers voor de handvatten, accubakjes, accu's, ja, van alles. Die paradepaardjes? Ja, dat is de oudste van Heinkel en dit is een damescooter. Dat is uniek, daar zijn er maar heel weinig van. Dat zie je niet, dat is binnen de persoon. Nee. Ben je heel lang zo dat we dan dit maar het voorkant hebben, dat je hier samen parkeren. Deze. Als je zeg weer in het gezicht, hoor, maar ja. Dan hebben we de vakkant van de. En dat doe ik correct met je roer. Oké. Ja? Heb je jouw paradepaardjes? Ja, dit zijn de paradepaardjes. Dit is een 150cc damescooter, kwartak. Daar ben er nog heel weinig van. En dit is een kickstarter, daar ben ik net zo vol meer van. Daar ben ik wel heel erg trots op, dat die u zegt. Er zit een luchtklapper aan, dat vind ik zo mooi woord, daarom zeg ik het. Dat is ja, wat veredelde choke. En je moet kraantje hier. En daar ga ik wat de grote handen voor. Maar het lukt wel. En dan maak ik eerst even een keer Nee, maar die moet ik even achteruit nog, een stukje. Ja, doe maar hè. Oké. Maar dat is waar, hè? Dat is kok, waar, ja.
op, ja, nou is het net door.